Yo boys and girls. Mijn naam is Alta Dylan. The Truth. Yo boys and girls en welkom bij alweer een nieuwe video. Dit is seizoen 3 van TFCest, aflevering 1. En we beginnen met Coca-Cola Zero Sucre. Dat is Poolse cola. We gaan hem open doen. Oké. Eerste indruk is echt cola. Ik heb hier ook nog een blikje staan, maar ik heb het al open gedaan, maar toch wil ik het toch eentje proeven. Het proeft naar Cola Zero. Nog eens proeven. Ik ga het een beetje in een glasje gieten. Het schuimt redelijk hard, zoals je ziet. Het schuimt het heel hard. Het is heel met veel koolzuur. Ja. Het is zeker even goed als de Belgische Cola Zero. Daarom giet ik me nu ook een heel vol glas uit. Wat ik ook heb is de eierup met cola smaak. Ik wil eens weten of dat Coca-Cola Zero Sucre, dat het noemt in het Pools. Misschien minder goed smaakt als de eierup cola. Nee. Zou je toch beter zeggen van cola Zero Sucre, dat ze in het Pools zeggen. Dat is ook gewoon veel beter. Oh. Ja. Het proeft natuurlijk niet als Belgische cola. En dan moet ik jullie eerlijk zijn. Het proeft niet als Belgische cola. Dat is niet erg, want Belgische Coca-Cola Zero denk ik ook wel eens graag. Maar het proeft ook niet gelijk Belgische Coca-Cola Zero. Je recht. Beter is en. Allee, beter. Beter is een groot woord. Die dat je toch herkent qua smaak. Ik herken de Cola Zero heel goed. Kun je cola, gewone cola en Cola Zero uit elkaar halen. Maar deze is echt. Cola Zero is echt zoiets van. Is lekker voor te drinken. Dit is nu mijn derde blikje dat ik vandaag leeg drink. Dit is het vierde blikje dat ik ga leeg drinken. Maar ja, ik heb nog 20 staan, dus ja. Dit is een beetje. Ja, heel anders qua cola is Cola Zero Sucre. Heel anders qua Belgische Cola Zero. En ik kan de Polen geen ongelijk geven. Het proeft als een betere cola. En als een meer complexe cola. Dus van België is zo heel zoet. En deze is eigenlijk zo heel zoet niet. Deze is echt minder zoet als je het zult verwachten van een Belgische Cola Zero. Een Belgische Cola Zero is altijd heel erg zoet. En deze. Is echt niet zoet. Zo licht, echt. Zoet. Zoet is een groot woord. Je proeft wel dat er niet te veel zoetheid in zit, maar. Zoetheid is echt. Niet echt te merken. Terwijl je bij Belgische Cola Zero heel erg zoetheid hebt. En daar wil ik dus mee. Wil ik jullie zeggen, ik heb deze blikjes. Voor een 24 pack in de
in de Hubo gehaald voor 15 euro. En het is echt heel lekker. Ik zou zeggen, van, moesten ze nog in de Hubo zijn? Ik weet niet of deze video tot dan recht, of dat dan nog in de rekken ligt, maar moest het zijn dat ze nog in de Hubo liggen, ik zou het zeker gaan halen als het voor jullie was. Een keer ja, iets anders dan altijd Belgische Cola Zero. Het is Poolse Cola Zero nu. Het is ook wel goede Cola Zero. Maar daarmee wil ik dus deze video afronden. Met ja, dus de Cola Zero Sucru van Polen. Ja, deze was echt wel een aangename verrassing. Dat Poolse Cola Zero ook wel gaan lekker zijn. Dus ja, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Donald Dylan en ik zie jullie graag terug bij een andere video. Ik denk dat dat de vlog gaat zijn. Of iets, deze video komt waarschijnlijk na de vlog. We zullen wel zien. Ja, zie jullie graag dan. Bye bye!